50 jaar geleden werd op 3 maart KBO Venray in Huize Sint Anna opgericht. Dit gouden jubileum werd afgelopen week in Hotel Asteria gevierd. Toentertijd startte de vereniging met 166 leden en is inmiddels uitgegroeid tot 1444. Nou, het succes is in elk geval geweest ook steeds leden te voorzien van goede informatie, activiteiten, maar ook vooral binding en zorg voor ouderen. Als je kijkt dat nu de ouderen niet alleen komen naar activiteiten die wij organiseren in de campaan of daarbuiten, we brengen ook veel bezoeken aan diverse gelegenheden buiten Venray. In de campaan hebben we ook informatieve bijeenkomsten. En die bestaan over het algemeen over interessante onderwerpen die de ouderen graag willen weten. Denk even aan een notaris, denk aan wat komt er ook kijken bij een stukje zorgvraag. Maar ook de vrijwilligers die we hebben, want zonder die vrijwilligers kunnen we echt niet die service en die dienst verlenen die wij graag willen verlenen als KBO Venray. Vanaf 55 jaar is het mogelijk lid te worden en de KBO streeft ernaar om de contributie betaalbaar te houden. Nou, het lidmaatschap van de KBO Venray die kost €20. En dat betekent dat we die kosten van die €20 op jaarbasis ook de afgelopen jaren niet hebben verhoogd. Dat is een bewuste keuze van het bestuur geweest om in elk geval zo laagdrempelig mogelijk het lidmaatschap van de KBO Venray te laten zijn. De KBO is niet alleen in beweging voor haar eigen leden, maar ook actief betrokken op het maatschappelijke vlak. Het goed doel dat hebben we gecreëerd door alle leden die hier vanmiddag bij elkaar zijn bij de feestmiddag een entreekaart van €2 te laten kopen. En dat betekende gewoon dat wij daarmee in staat waren om in elk geval de vrienden van de Zenit een cheque te overhandigen van €500. Waarmee wij eigenlijk hun goede doel in feite maatschappelijk ook ondersteunen als KBO Venray. De aanwezige senioren genoten met volle teugen.